Hoi allemaal, super leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe Minecraft Survival. Ik ben vandaag met Xsiren X en we zijn in onze Minecraft Survival wereld. En we hebben vandaag een pack. En dat is de... Ja, zoveel vragen die je aan jezelf kunt stellen, tag. Er staat eigenlijk 1000, maar het zijn er maar 14. Ik denk dat we meteen beginnen. Ja. Oké. Vraag 1. Met wie kun je het beste opschieten? Ja, met jou. Logisch, ja, ik ook. Oh my god, ja. Ja, en met mijn vriend. Maar... Nee, ik denk met wie kan ik het beste opschieten? Sowieso met jou, maar ook met mama. Ja, ik denk dat twee dingen wel... Ja. Ja. Jij met je vriend en dan mij. Ja. Waar besteed je te veel tijd aan? Minecraft. Dat is zo erg. Hey, waar besteed ik te veel tijd aan? Ja, Minecraft eigenlijk. Ja, nou, nee, ik denk in het algemeen met mijn laptop gewoon. Ja. Ik besteed echt te veel tijd aan mijn laptop. Wauw. Ja. Heel mooi dit. Yes. Welke grappen kun je heel hard lachen? Als het over eten gaat. Altijd als het over eten gaat of zo dan. Wat was het laatst nou? Ik heb een sleutel gekregen om in mijn vriend's huis te mogen. Toen zeiden ze voor de grap van, ja, dan moeten we een slot op de zetten, anders leeg je, vreet jij alles op. Ja. Dus wat dat betreft, dat het lacht om grapjes over eten. Ik weet eigenlijk niet waar ik om moet lachen. Waar moet ik echt hard om lachen? Als andere mensen heel hard vallen of zo. Klinkt ook weer heel dom, maar dan ga ik zo hard lachen. Ja. Ik heb ooit een TikTok-filmpje opgenomen met Yannick. En hij ging zo hard op zijn bek. We waren gewoon het opnemen en toen op een gegeven moment toen mislukte het. En toen liep hij vooruit, zeg maar, en toen viel hij over mijn plint. Toen viel hij gewoon vol op zijn gezicht. Oh my god, ja, ik kan er echt, ik lig daar helemaal stuk om. Huh? Wanneer heb je voor het laatst iets voor het eerst gedaan? Wanneer heb je voor het laatst iets voor het eerst gedaan? Oh, ik snap het. Ik moet daar alleen even nadenken. Ik heb van de week heb ik mijn bureau uit elkaar gehaald. Dat ik nog nooit, ja, ik had nog nooit echt iets uit elkaar gehaald. Met schroefjes en zo. Dus ja. Oh, een tijdje geleden voor het eerst iets besteld. Echt? Ja. Oh. Normaal bestel ik nooit. Dus, alleen ik had honger, dus toen had ik iets besteld. Oh, je makkelijk in het bui zijn van anderen. Wat bedoelen ze daarmee? Bij een, als je zeg maar bijvoorbeeld stel in een klas zit, kun je dan makkelijk huilen of niet? Nee. Je huilt echt als je alleen bent. Ja. Ik kan op zich wel huilen met anderen, maar dan met familie in de buurt. Als ik op school huil, of als ik met vriendinnen in de buurt is ook weer een ander verhaal. Maar ik denk als ik gewoon in de klas zou ik niet kunnen huilen, maar bijvoorbeeld met familie wel. Ja, het ligt er ook soms aan wat voor een moeder. Ja. Zou ik trouwens de vloer van het chestenhuisje van cobblestone doen of hout? Moet je zelf weten. Ik mag, hout. Welk hout dan? Licht hout of normaal hout? Normaal. Oké, moest ik even weten. waar bestaat je ontbijt uit? Vaak gewoon uit het ei. Wow, ik schrok me helemaal de pleuris, maat. Waar ben jij? Hier. Ik graaf oprecht in het huisje. Ik viel gewoon vol op een spin. Wat de fuck was dat?
wacht. Oh, hier is het dan weer niet, maar hier wel. Oh. Kijk. Wacht even. Is er nog meer? Moet je dan kijken. Oh. Waarom val je haar aan? Wacht even. Kijk even. Oh, wat? Holy shit! Ik heb een knop. Holy shit! Oh. Oh. Rennen, terug. Halen we niet. Wel. Ik wou zeggen, dat haal je nooit. Weet je hoeveel zombies daar waren? Kom weer, verder gaan. Wat was de vraag? Kom weer, ja, dan ben ik het alweer kwijt. Waar bestaat je ontbijt uit? Oh, je zei een eitje? Een eitje met gewoon met een, ja, een eitje met een boterham daar. Oh. Nou, mijn ontbijt, heel stom, maar ik ontbijt bijna nooit. En als ik ontbijt, dan is het gewoon een cracker met kaas meestal. Ik heb een tijdje lang niet geontbijt, maar nu dat ik zeg maar, nu ben ik bezig met afvallen. Jeetje, ze zeggen juist dat juist ontbijt heel belangrijk is. Dus ja. Ja, nu wel meer op ontbijt let dan. Ja. Maar ik heb soms ook gewoon yoghurt met fruit en dat is ook heel erg lekker. Oh ja. Oké, okay, volgende vraag. Wie heb je voor het laatst een kus gegeven? Mijn vriend. Mijn moeder. Oh mijn god, dat klinkt heel dom. Ja, ik geef mijn moeder een kus. I know. Ja, hoezo, dat is ook normaal. Ja, nee, sommige mensen vinden dat heel apart. Maar ja, ik geef mijn moeder gewoon een kus. Dus, ja. Gewoon niet overdag of zo, maar gewoon als ik ga slapen of zoiets. Ja, maar dat doe ik ook. Ja, mijn vader. Ja. Ja, oké, okay. Het is gewoon familie. Dan heb je gewoon zoiets van. Okay. En de volgende vraag. Waarin lijk je op je moeder? Wat? Waarin lijk je op je moeder? Welke eigenschappen heb je die je van je moeder hebt? Ik heb geen eigenschappen. Ik heb alleen van mijn vader eigenschappen. Maar ik heb ook weer een filmpje, daar heb ik al volgens mij ook laten zien, van dat mijn moeder ook volgens mij die dansen. Ja. Dat ze vroeger gewoon echt qua gezicht en qua alles gewoon echt gewoon precies op mij lijkt. Dus je hebt meer uiterlijk van je moeder? Ja. Mijn zusje wat dat betreft, die zei gewoon echt het karakter van mama. Ja. Maar ik heb zeg maar ook uiterlijk van mama. Tenminste, dat zeggen mensen heel veel. Mensen zeggen dat ik heel veel op haar lijk. Wat is er gebeurd? Ja, dat is de creeper. Oh, lieve schat. Oh, ik kom helpen. Ze rent de poen hier naar binnen. Wat? Ja, ik moet toch even. Ja, maar wat is hier gebeurd? Oh ja, we waren hier onder aan het graven en dat was de farm. Er waren heel veel creepers die net ontploften. Oké, okay. Ja, maar ik lijk dus in, qua uiterlijk op mijn moeder, maar ook qua karakter. Want bijvoorbeeld zij... Oh, daar waren er alweer een paar. Ren dan. Dit gaat echt heel goed. Skeleton, oh shit. We hebben een pijlenboog, wacht. Die pijlen. Wauw. Heb jij iets van strings of zo? Oh, die heb ik hier, wacht. Ik ga een pijlenboog maken. Ik heb hier pijlen, die is van. Ik heb hier pijlen. Ja, dus ik lijk zeg maar niet, ik lijk qua uiterlijk heel wel op mama. Maar mama heeft dus zeg maar soms ook dat ze heel snel geïrriteerd is. En daarin herken ik mezelf ook wel, want ik ben gewoon... Ja, stoot. Ja, ik ben ook heel snel geïrriteerd, dus het is niet gek. Ja, dat was de vraag. Volgende vraag. Wat doe je 's ochtends als eerst? Staan. Ik doe het cliché. Plassen. Creeper. Kijk, hoe wil ik dat doen? Wauw. Niet wat rampen daar beneden gaan plaatsen. Wat op? Ja, ik weet het. Wow.
Ondanks. Ze weg proberen te poppen. Oh, hij klimt. Auw. Waar zit het dan? Oh nee, zo. Laat ze hier naartoe gaan. Licht, daar gaan ze dood. Hier. Yes. Wat doe je soort als eerst? Ja, ik plassen en jij opstaan. Ja, serieus? Naar bed moeten komen, hè? Ben je een goede voorlezer? Nee. Lezen dus, waarom zou ik voorlezen? Tot welke leeftijd geloofde je in Sinterklaas? Ik werd daar best wel vroeg in. Kom, maar ik ben dicht. Ja. Was je daar best vroeg in? Ja, ik was volgens mij 7. Toen zei ik, ja, toen dacht ik al van, ja, er is elke keer een andere Sinterklaas, de gezichten en zo is elke keer anders. Dat jij erop let, man. Ja, ik lette erop, ja. Maar toen had ik dus al gezegd van, ja, Sinterklaas bestaat niet. Dus toen zei je papa zo van, ja, maar dan krijg je ook geen cadeautjes als je niet in gelooft. En toen zei ik zo voor de grap van, ja, ik geloof er nog één keer voor dus dat ik cadeautjes kreeg. Oh. Volgens mij was ik 11. Maar dat kwam ook omdat ik heb een oudere broer. En die had toen een keer gezegd van Sinterklaas is een echte. Ja, dan ging ik, daar geloofde ik. Dus ja. Oh, je hebt mij nou een beetje ingesloten. Oh. Geef me blokjes. Ja, dus toen geloofde ik krijg ik al niet meer in, maar goed. Wat wil je graag nog kopen? Kleren, heel veel kleren. Oh, het is echt gewoon, er staat echt gewoon een budgetlist, gewoon kleren en ja, accessoires, van de standaard dingen. Ja. Wat wil ik nog kopen? Ik denk een harde schijf. Ja, ik denk het wel. Ik denk een harde schijf. Ik weet alles niks anders. Welke karaktereigenschappen zou je graag willen hebben? Positiviteit. Het wordt weer nacht of niet? Oh shit. Welke karakter zou je dus willen hebben? Ik heb positiviteit en jij? Creativiteit. Nee, op zich ben jij nog creatiever dan ik, zeg maar. Je zou het niet weten? Nee. Okay. Sla deze vraag wel over. Oké, en dan de laatste. Wat is je favoriete tv-programma? Ik heb geen tv-programma. Anders, ik kijk nooit tv. Nee. Wat is mijn favoriete tv-programma? Ik kijk ook heel veel YouTube, maar ik denk dat. Ik heb niet echt een favoriet programma, maar wel een favoriete zender. Trouwens, ik kijk alleen maar tv als. Dance. Dus Dance. Ik heb. Niet echt een programma, maar meer. Een zender en daar is TLC. Ik hou van TLC. Say yes to the trash. Ja, ook. En. Daar heb je ook, ik weet niet, daar heb je heel veel leuke programma's. Dus ik kies daarvoor denk ik. Dat zou ik van een dak maken. Wil je nog een verdieping? Ik zou nog een verdieping. Moet ik wel meer hout hebben. Oh jongens, de volgende aflevering ga ik een tutje zoeken. Want wij zijn de vorige keer, we hadden al iets opgenomen, maar dat was mislukt, helaas. Maar we hadden dus een pillager gezien, kwam hierheen of zo. Die hebben we toen aangevallen. En
nou zijn we wel heel benieuwd of er nog anderen zijn. Dus we gaan zoeken naar een pillagerspost. Dus ik ben heel benieuwd of het gaat lukken. Maar voor nu, bedankt voor het kijken naar deze video. Doe een duimpje omhoog als je deze video heel erg leuk vond. Abonneer zeker op mijn kanaal. En dan zie ik jullie bij de volgende Minecraft Survival weer. Doei!